Het Mijls, misschien wel het meest Brabantse dialect van Limburg. Hoewel Brabants, ik heb 7 jaar in Tilburg gewoond, mijn studentenstad. En ik kan u verzekeren, daar wordt pas echt Brabants gesproken. In de vorige aflevering deed ik nog een poging om het Nijmeegs dialect taalkundig te beschrijven. Dat is de stad waar ik nu woon. Maar dat ga ik met het Tilburgs nu niet proberen. Ik wil u vooral een aantal typisch Tilburgse woorden voorschotelen. De eerste is misschien wel de bekendste, de kruikenzeiker. U herkent het wellicht als de naam voor een Tilburg tijdens carnaval. Vroeger namen de textielarbeiders hun urine mee in een kruik om daarmee het wol te wassen. En Tilburgers zijn daar nog altijd kruikenzeikers. En Tilburgers zijn ook zeer bedreven in het inkorten van zinnen. Zo weet de Tilburger het zinnetje, ik heb u niet goed verstaan, kunt u dat herhalen? In te korten tot, wé? En als een Tilburger zich verbaast, dan zegt hij niet, dat verbaast mij, maar kortweg, us. En Tilburgs heeft ook trekjes van, jawel, het Frans. Het Frans was namelijk de taal van de elite. En textielfabrikanten namen Franse woorden mee naar de fabriek, die vervolgens werden verbasterd tot Tilburgs. Zo werd en passant verbasterd tot mépesant, wat zoiets betekent als tegelijkertijd of terloops. En het Franse woord voor vervelend was embêtant, nu in Vlaanderen ook nog gebruikt als ambetant en Tilburgs als ambetant. Ook het typisch Tilburgs gezegde op chantanel gaan, dat op stap gaan betekent, komt uit het Frans. Waarschijnlijk stamt het af van de vroegere betekenis van het Franse woord chanternelle, lokvogel. Alleen vrouwen gaan dus op chantanel. Voor de geïnteresseerden, er is een Tilburgs woordenboek, een Tilburgs dialectwoordenplankje en er is zelfs een kuifje-album in het Tilburgs verschenen. De Nijmegenaren die vinden hun dialect het lelijkste van het land en de Tilburgs daarentegen die vinden dat ze de schoonste tol van het land hebben. Ik heb een donkerbruin vermoeden dat mijn Mijelse gasten van vandaag daar anders over denken. Kaltak plat, we zien een jonge rijn en hier is dus wat. Kaltak plat, zonnegooien hebben we nog niet gehad. Van harte welkom bij deze 4e en laatste aflevering van PNM Proot Plat, de podcastserie van Omroep PNM over de dialecten in de gemeente Peel en Maas. In de eerste aflevering heb ik met mijn gasten gesproken over het belang van de dialecten in Limburg. In de tweede aflevering zijn we dieper ingegaan op het Helders dialect en in de derde aflevering op het Maasbrees dialect. In deze 4e aflevering over het Mijls dialect zijn te gast Herman Kromvoets, de autoriteit als het gaat om het Mijls dialect en erelid bij dialectvereniging Veldeke en schrijver van beide woordenboeken Mijls. Koen Verstappen, geboren in Neerkant en woonachtig in Mijl, behaalde al vele ereplaatsen, finale plaatsen als tomprater in Brabant en butenredner in Limburg. Jan Daams en Piet Ome schreven samen met Herman Kromvoets het 276 pagina's tellende Nee-Mijls woordenboek, dat bijna 5000 Mijlse woorden beschrijft. Herman Kromvoets, om maar met de hamvraag te beginnen. Is het Mijls eigenlijk meer een Limburgs dialect of meer een Brabants dialect? Daar kan ik wel wat over zeggen. In het verleden, al lang geleden, in de jaren 80 van de vorige eeuw, heb ik eens een keer een artikel geschreven voor het Liber Amico van professor Wijnen in Nijmegen. En dat artikel heb ik geschreven onder de titel Het Mijls, een overwegend Brabants dialect. En dat heb ik gedaan op grond van een aantal verschijnselen, waarvan ik wees van tevoren al de Mijls dialect naar het Brabant zou gaan, naar het Assens-Deurne, zeg maar. En van die 16 verschijnselen ging Mijl 14 keer naar het Brabants in. Dus overwegend Brabants dialect. Later heb ik daar toch ook met Jan en Piet dikker over gehad. Dat is toch ook niet helemaal goed eigenlijk. Het Mijls is toch meer Limburgs als ik vroeger dacht. En daar leren bepaalde dingen, daar zijn we nou mogelijk gekomen. Onder andere een van de meest typerende verschijnselen van in het Mijls dialect is wat wij noemen de Mijlse mouillering. En dat is de invoeging van de J bij de tweeklank ui en ei. Woorden als buiten werden in Mijls. Ja, ik zou er even wat uitgebreider over hebben. Ja, maar dat huur je absoluut niet in de Brabants dialecten, in de aangrenzende Brabants dialecten. Maar wat gezegd, even nog kort. Ik sprak de afgelopen week een jonge man die opende in het Oranje Hotel, de Goeie in Mijl.
En die zei, waar kom je vanaf? Ja, ze komen van de Nerkant City. Dan proef ik toch ook een beetje Mijls dialect. Toen zei hij, nee, het Mijls is veel meer Limburgs. Dus wat ik hiermee wil zeggen, een Limburger ten zuiden van Mijl of ten oosten van Mijl, zal heel gewoon zeggen als je het Mijls dialect huurt, ja, dan zijn ze geneigd om Nederlands te praten of zeggen van, nou, het is toch wel Brabants. De Brabantse aangrenzende dialecten die zeggen van, ja, het Mijls is toch wel meer Limburgs. Dus het is gewoon een grensgeval. Ja, en uw conclusie is eigenlijk, het is overwegend toch wel een Brabants dialect. Nee, niet overwegend meer. Nee, die uitspraak heb ik ten dele terug moeten halen. Eigenlijk, zeg maar 60%. Even. Maar uiteraard zijn er Geddy, Olly, noem maar op, Nie en zo. Dat is de Nemmel en de Klippel. En dat is allemaal toch wel Brabants. Ja. U staat bekend als de kenner toch wel van het Mijls dialect. U bent ook erelid van dialectvereniging Veldeke Limburg. En heeft gewerkt voor een dialectinstituut van de Universiteit van Nijmegen. Waar komt eigenlijk die interesse in het dialect zo vandaan? Ik heb een middelbare school een gymnasium gemaakt. Toen ging ik in Nijmegen studeren Nederlandse taal en letterkunde. Met idee van literatuur. Dat interesseerde mij op de middelbare school. Daarvoor ging ik Nederlands studeren. Schrijvers, noem maar op. En na 1 jaar was ik er al van genezen. Van die richting. Toen ik kennis maakte op de hoogte kwamen van de colleges van professor Wijnen. En Wijnen was de dialectoloog-professor in Nijmegen. Hij gaf ook historische taalkunde, maar ook dialectologie zat in zijn opdracht. En dat vond ik als komende van een dorp als Mijl, een eenvoudige Limburgse jongen, een Mijlse jongen, en vond ik dat boeide mij. Dat sprak mij aan dat ze door in zijn stad als Nijmegen het hand over dialecten. En dat begreep ik ook. En ik sprak zelf een dialect, het Mijls dialect. En daarom ben ik toen op een gegeven moment, toen ik een keuze moest maken, eigenlijk heb ik gezegd van, ik studeer allemaal Nederlandse taal en letterkunde, maar ik doe de hoofdrichting dialecten. Ja, en u hebt ook ooit een artikel geschreven met een toch wel bijzondere titel, vond ik. Namelijk, Mijl dialectologisch een scharnier en tevens een zwart gat. In welke zin is het Mijls een scharnier? Het scharnier tussen, blijkbaar toch tussen Brabant en Limburg in. Wat ik precies zei, mensen in Brabant, Mijls is een Limburgs dialect. In Limburg zeggen ze, het Mijls is een Brabants dialect, dus toch een scharnier. Anderzijds, historisch is Mijl een soort, heb ik gezegd, een zwart gat, een beetje dichtelijke vrijheid. In het verleden is op de dialecten, maar dat is eigenlijk een ander verhaal, hoe ontstond dialect en zo. Maar in het verleden is er hier in Limburg veel invloed gekomen op de taal vanuit het oosten, met name uit het Rijnland. Ja. En die Rijnlandse, ik noem maar ich, mich en dich en zo, dat is Rijnlands. De sjö klank bij Sloon is Rijnlands. Dus die invloed die is al begonnen al lang geleden, rond 600-700 na Christus. En dat is in golven is dat naar het westen gegaan. En die golven, voor een groot deel stopte die bij de toentertijd belangrijke geografische factor, de Piel. En Mijl lag in die Piel. En Mijl was dus wat dat betreft een zwart gat, want die golven stopten allemaal voor Mijl. Mijl zeggen ze niet ik, in Helderwal zeggen ze ik. Mijl zeggen ze ik. Dus Mijl zeggen ze niet sloon, maar Mijl zeggen ze slo. Dus dat zijn belangrijke klanklijnen, taallijnen, die voor de Piel in het verleden dan stopten. Ja, dus het Mijls is eigenlijk ook beïnvloed door wel de dorpen eromheen ook. En misschien breder nog wel de omgeving, de bredere omgeving. Maar het is eigenlijk een heel erg op zichzelf staand dialect. Ja, er zijn weinig andere soortgelijke scharnieren tussen het Brabants en het Limburgs, volgens mij. Nee, ik ken er niet veel. Nee. Het Mijls is eigenlijk het enige. Maar het Mijls is
uiteraard een dialect kun je niet uit vallen eigenlijk. Dus dat is een historisch gegruide taal eigenlijk in het verleden. Zeg maar voor de Duitsers hier een belangrijke tijd voor het ontstaan van die taal is, naar mijn gevoel, de 18e eeuw, de 19e eeuw. En nog verder terug maakt het gewoon deel van het toen het Limburgs genoemde. Dus maar het Meil lag zo geïsoleerd tussen de moerassen van de Piel dat er eigenlijk heel weinig invloed waren van Helden. En Helden lag ook nog vroeger in een ander land ook nog. Dus heel weinig invloed van het Helden. Tussen Meil en Aas liggen ook een behoorlijk aantal kilometers. En tussen Deurne en Meil ook. Dus in Meil is een typisch eigenlijk eigen dialect ontstaan, met name door de geïsoleerde ligging. Ja. Ik wil eigenlijk even toe naar wat kenmerken van het Meijels dialect. Want u noemde al de Meijelse mouillering, wat eigenlijk letterlijk zoiets betekent als vernatting van een woord. Een verweking eigenlijk. En dat is in feite gauw gezegd tussen de ND eindigend zand en wordt zand. In de Limburgse dialect, de Midden-Limburgse dialect, voegt zich er ook in je. Dus dat is ook hetzelfde verschijnsel. Zand, hand, land. Ja, maar in de Meijels doe je dat dan niet per se. Dat is een bijzondere vorm van mouillering. Want jullie hebben het over hush en prish en titch. Die vorm van mouillering heb ik wel eens geschreven. En er is ook ooit een goed artikel aan gewijd eigenlijk aan die mouillering. En in Spreekbeurt hebben we toen gehouden in Gent, maar dat is lang geleden. Over hoe is dat gekomen, die mouillering in Meil. Die manifesteert zich vooral bij de tweeklanken ui en ei. En de daaropvolgende medeklinker krijgt een J aangekoppeld. En dat is niet op zich niet een heel apart verschijnsel, die mouillering. Want ik heb bijvoorbeeld als Zandje en in Werd hebben ze daarvoor, ik heb gesproken, ik heb gekald. Dus ook die J ertussen. Maar in Meil, butje, hush, presh, is, vereis, dat is een uniek verschijnsel. Ik ken eigenlijk geen dialecten in Nederland. Misschien hier in België, in Belgisch-Vlaanderen, maar ik ken geen dialect dat is zo nu. Nee. En het is niet alleen die mouillering, we hadden het ook over een aantal klanken. Dat vind ik ook opvallend in het Meijels. De ui bijvoorbeeld, die kan allerlei klanken krijgen in het Meijels. Als je het hebt over fruit, dan blijft dat fruit. Ja, maar fruit is een apart woord. Fruit in Meils, vroeger was Meils overwegend, waren er boeren en een enkele burger, maar in Meils worden heel veel dialect gesproken. Ik denk misschien wel in de jaren 50 van de vorige eeuw, jaren 40, 50, wel misschien 98% dialect praten. Dus Meil was een overwegend dialect sprekende dorp. En een woord als fruit was niet bekend in het Meilse dialect. Dat is een modern leenwoord, zeggen we, uit het Nederlands. Dus in Meil kennen ze alleen maar appels, peren en bomen. Dat is maar geen fruit. Hanze fruit voor dialect, dan zou dat zijn moeten geweest fruit. Maar dat doen ze niet bij die woorden. Bij een aantal woorden hebben we Jan en Piet ook. Daar hebben we het dikker over gehad. Dus dat zijn moderne woorden. En die bestonden vroeger niet in dialect. Die in de Mijlenaar kenden, en misschien heel niet anders kennen ze appels, peren, proemen en peren. Ja, nooit zo bij stilgestaan eigenlijk. Dat zo'n relatief nieuw woord is, fruit. Ja. Het geldt ook voor de ei. Shitje. Kijk, die mouillering die komt vooral bij die oude oe-klank en die oude i-klank. Dus de woorden als kieken. Die lange ei, dat werd in het Limburgs, dat is lang meer bekend als een i gesproken. En dat is een vroegere hele oude klank die is blijven bestaan in de dialecten. De oe en de i. De oe van hoes en boete, dat zijn hele oude klanken. En de ei dus van kieken, de i van kieken, dus dat is heel oud. En door in die woord, daar komt die mouillering, die Meilse mouillering voor eigenlijk. En niet bij die moderne, de storm,
werd er met fruit... Ja, we maken wel ooit grapjes en dan zeggen we fruit zou eigenlijk fruit moeten zijn, maar dat bestaat eigenlijk niet in Mijls. Nee. Is het eigenlijk te leren voor een buitenstaander, het Mijls dialect? Welke? Is het te leren voor een buitenstaander? En dan moet je Koen of Jan vragen, die weten het beter dan ik. Dat geldt ze wel, maar de Zummerse bijvoorbeeld helemaal niet. Die leren dat nooit. Nee. Nee, mijn moeder kwam uit Zummeren, probeerde ook wel Mijls te praten, maar dat lukte dus nooit. Sommige woorden wel, maar de meeste niet. Dat ging er gewoon niet in. Ja. Nou, ik ken iemand, een goede bekende, ik zal de naam niet noemen hier, maar die komt uit Zeeland, woonde mij al jaren. En de ham te lezen over, ja, waarom mijn zoon die woonde in het Roodhuis in Mijl. Dus, en die kreeg het woord Roodhuis niet uitgesproken. Er werd een Roodhuis of huis. Of, die moniering kreeg ik hem niet even zijn lippen. Dus ik denk dat het heel moeilijk is voor een budgetstander om Mijls te leren. Ja. Echt Mijls te leren. Ja. Ik denk ook dat Jan dan? toch de intentie om mee te doen in de gemeenschap. Want ik ken wel mensen die van buiten Mijl zijn gekomen, die helemaal ondergedompeld zijn in die gemeenschap en die, waar dat je echt niet aan kunt huren, dat ze van origine niet uit Mijl komen. Ja. Dus het is wel te leren, maar dat zijn dan vaak mensen die toch wel al vroeger ook dialect spraken. En heel intensief in die gemeenschap betrokken zijn geworden. Die doen dat wel, maar er zijn inderdaad een voorbeeld van Herman, dat ken ik ook. Dat is een heel ander kaliber. Die man die ook altijd Nederlands gepraat. En ja, ook echt niet de bedoeling, denk ik, om Mijls te gaan praten. Nee, dus moet je ook wel een beetje je best voor doen Ja. als je het wil leren. Ja. Ja, vroeger lag het natuurlijk in de peel en redelijk alleen het dorp Mijl. Maar dat is tegenwoordig wel anders. Zie je dat ook terug in het dialect? Ja, wij weten allemaal, dus daar hebben we het nog niet over gehad over wat blijft er over van het dialecten in de toekomst en zo. En dialecten zijn eigenlijk een volledige geruid rondom een dorp, rondom een stad. In Limburg zijn de dialecten ook in de stad bekend eigenlijk en hebben ook waardering in de stad. Anders is het wat je straks begoos met Nijmeegs. En hele lage standaard, zeg maar, Tilburgs. Kijk, dan zeggen ze ooit, dat dialect, ik noem maar iets van Helmond. En dan zeggen ze, ja, dat vind ik toch zo'n lelijk dialect. Ik vind, ieder dialect is John, als het maar goed gesproken werd. Kijk, het hangt ook af van de mensen die het zeggen. En maar gebruiken ze bij voorkeur jargon, zeg maar, mindere taal eigenlijk. In een zogenaamde lagere sociale klasse. Ja, dan krijg je dat dialect weer een soort als plat, ordinair. Maar dat is het absoluut niet van origine. Dialect is een eigen taal altijd geweest, een eigen historische taal. En die gewoon gesproken worden eigenlijk in de sociale omgeving. En er was niet aangekoppeld van, ja, dat is minder, ja, met een minderwaardige, dat is dan dik gekomen door de budgetstander die zei van, ja, door de Hollander, zeg maar, die hier kwamen en die, ik kon niet Mijls praten, ik kon niet Limburgs praten, want mijn kinderen, ja, die moeten nog, weet ik wat leren. Dus dat wordt beschouwd als minderwaardig. En dat heeft voor mij nooit gegolden. Ieder dialect vind ik zo'n minstens, maar goed gebruikt werd. Ja. Want ook in het Helmond zitten elementen in. Er werd dan gezegd, ja, er werd één verschijnsel werd dan nageboot, zeg maar, en vertrokken. En bijvoorbeeld, dat is in Helmond een SK gebruiken voor de SCH. Bekend is veel van skieten. Skieten Willy, dus die voetballer Willy van der Kuilen vroeger, die moest dan van de Eindhoven of van Helmond naar skieten Willy, hè? Dus ske. Maar ze vergeten dus dat die SK, dat is een heel oud middeleeuws verschijnsel. Vroeger was in de middeleeuwen was een jongvrouw niet schoon, maar schoon. Dus een schone jongvrouw. Dus ze worden die SCH als een SK. En in een aantal dialecten is dat gebleven. Met name in hier Oost-Brabant, Zuidoost-Brabant, het Helmonds, Bakels en die wat dialecten. En ook nog wel andere dialecten in Nederland. Maar
In het Mijls is dat niet het geval. In Mijls is het sje. Ja. Mijls. Ja, wat ik wel mooi vind aan Mijl is dat de inwoners van Mijl ook wel trots zijn op hun dorp en hun dialect. De trouwe luisteraar van deze podcast die weet dat ik medewerkers van de omroep heb gevraagd naar hun favoriete dialectwoord. En zo ook aan Jo Basten, verslaggever bij het programma Minsenwensen van Omroep PNM en ook trots inwoner van Mijl. En ik vroeg hem naar zijn favoriete dialectwoord, maar ontving eigenlijk vooral een uitgebreide lofzang over het dorp Mijl en die wil ik u niet onthouden. Mijl, het schoonste dorpje van de Piel. Daar schreef ik bijna altijd op een felicitatiekaart van mijn kleinkinderen, mijn vrienden, kennissen en familie. Ik hou van Mijl en ik woon hier geer. Ik ben er geboren en getogen, als zoon van Karel de Graat en van Mien van Timbersnaad, zo'n 70 jaar geleden. Ik praat mijn eigen dialect. De Mijlse taal klinkt aardig, maar wij Mijlse vingen ze schon. Begreep je dat ze die butje Mijl niet zo goed verstond? Het gaat duk even rutje, slutje, utje en tush. En even ping in jouw kutje, als je ping hebt en jouw kuiten. Even John Durskes die hier in Mijl wonen. En even bijnamen zoals Kwakforse Betje, Pietje Sperke Spier, Moppe Piet en Kaleke Triemke. In het mannenkoor zingen we in het odelied aan Mijl over de kanalen, over de fluitjende nachtegaal en over garenpapen die even plompe blaar vliegen. Maar ook over kwakvorsen die zich laten huren in de Piel, als een soort van kwakvorse fanfare. Mijl is een dorp waar ik heel veel om geef. En als het aan mij ligt, blijf ik daar wonen, zolang ik leef. Ja, Jo had volgens mij de hand voor de microfoon. En daar kwam hij gelukkig op het eind achter. Maar de boodschap was volgens mij duidelijk. Die trots op het dorp Mijl, die is in Mijl misschien wel groter dan in de andere dorpen van onze gemeente. En zelfs in 1981 zongen ze al Mijl blieft Mijl. Jantje van het kloster kwam toen rond voor oud papier. Bij de kremmer Hansen toen alleen met flessen bier. Je kent natuurlijk ook nog wel het patronaat. En op die deur daar hing een grote plaat. En op die plaat er stond hoe laat de film begon. Mijl blieft de Mijl, ook al is het wat veranderd. Mijl blieft de Mijl, dat is gewoon niet anders. Mijl blieft de Mijl, het jonste duikje in de Mijl blieft de Mijl. Voor moppen, pizza, moppen en de Mijlse mensen brood. En de maagden der processie worden uitgezocht. Toen had je nog die eiermijn van hakketoon. Bijna niet mis had toen in een telefoon. Het is of het niet verslikt, die goeie ouwe tik. Mijl blieft de Mijl, ook al is het wel veranderd. Mijl blieft de Mijl, dat is gewoon niet anders. Mijl blieft de Mijl, het jonste duikje in de biel blieft de Mijl. Toen elke school voorzien was van een echte strenge non. En hij stond zijn zaakje in het klein begon. Toen in de knal gezwommen wordt bij Evert en bij Driek. Toen waren we nog heel wat bosseriek. Nou maken wij ons nat bij goden in zijn gat. Mijl blieft de Mijl, ook al is het wel veranderd. Mijl blieft de Mijl, dat is gewoon niet anders. Mijl blieft de Mijl, het jonste duikje in de biel blieft de Mijl. De vuilnis
bus wordt toen opgehaald door Jan den Uil. Er waren geen containers, nee, er was zelfs geen buul. En voor de kar doorliepen een grote Belze knol. En Jan die laaide zijn wagen vol. En als je hem nou mist, hij rijdt voor de toerist. Mijl blieft de mijl, ook al is het wat veranderd. Mijl blieft de mijl, dat is gewoon niet anders. Mijl blieft de mijl, het jonste derke in de biel blieft de mijl. Ook al is er dan van vroeger niet veel over in de dorp. Ook al is er geen tijd niet veel, maar blijven stop. Je moet als mensen toch ook met een tik mee blijven doen. Dat zit ons in het kievelote bloed. Dus laat hem nog eens gaan, gedaan is toch gedaan. Mijl blieft de mijl, ook al is het wat veranderd. Mijl blieft de mijl, dat is gewoon niet anders. Mijl blieft de mijl, het jonste derke in de piel blieft de mijl. Het jonste derke in de piel blieft mijl. Een nummer van Jan Lenders en Toon Leeuwerik. De titel die hoef ik denk ik niet meer te herhalen. Ze wonnen hiermee samen de eerste editie van de Mijlse Liedjesavond in 1981. Het nummer wordt ook nu nog gedraaid en stond bijvoorbeeld in 2018 nog in de top 1111 carnavalsliedjes van L1. Toon Leeuwerik won ook in 1982 de Mijlse Liedjesavond met het lied Het Paradis. En in 1984 met Het is toch om te beuken. In 2013 is Leeuwerik overleden, maar het nummer is in Mijl nog altijd veel te horen. Net als de kreet Mijl blieft Mijl. Dan nu echt het eerste dialectwoord. Patrick Neesen is bij Omroep PNM de sidekick van het programma Paleis Weekeinde, dat iedere vrijdagavond tussen 7 en 8 het weekend inluidt. In Mijl kennen ze Patrick bovendien als lid van de Raad van Elf bij de carnavalsvereniging De Kieveloert en als zanger bij Klepboksen, als ik het goed uitspreek. Samen met Mike Bekkers en Sjoerd Strijbos won hij daarmee de Mijlse Liedjesavond in 2016 en in 2017. Hij vertelt ons wat zijn favoriete Mijlse dialectwoord is. We piekeren allemaal wel eens in ons leven. Of dat nou is over een schoolkeuze, waar dat je later wilt weren als dat je groot bent. Over iets waar dat jij spijt van hebt. De toekomst van elkaar. Een moeilijke beslissing die je moet gaan nemen. En misschien over nog wel veel meer dingen. In het Mijls hebben wij daar een verrekkes schon woord voor. Piekeren is namelijk prakkedenken. Ja, prakkedenken, een verbastering denk ik van het Nederlandse woord prakkeseren. Nadenken, een verbastering van die twee, gok ik zo. Koen Verstappen, wij hadden vooraf al even mailcontact met elkaar ter voorbereiding op deze aflevering. En u mailde mij in het Mijls. En toen dacht ik eigenlijk, ja, dat Mijls, dat schrijven of dat spreken is één ding. Dat lukt misschien nog wel, maar dat schrijven, dat is eigenlijk nog veel moeilijker. Dat is een ding, ja. De meeste mensen schrijven niet veel mails, maar de carnavalskrant in Mijl, de Kieveloertkrant, die werd helemaal in het Mijls geschreven om ook het Mijlse dialect op papier te promoten. Ja. En we hebben nou gekozen om die spelling zoveel mogelijk aan te passen aan de schrijfwijze van het Mijls woordenboek. Is dat de officiële spelling ook? Voor de redactie van de Vastelavondskrant werd dat het handboek voor de spelling van de Vastelavondskrant. Ja, zijn er nog meer boeken of schriften of iets dergelijks die echt in dat dialect worden geschreven op die manier? Ik heb geen idee. Volgens mij is dit een vrij uniek gebeuren. Ja. We hebben altijd het oude Mijls woordenboek van 1991 hebben we altijd al gebruikt, moet ik zeggen. Maar een paar vormen van het dialect hebben we toen niet gebruikt. Dat is bijvoorbeeld de eind-t. Als het werd is, dan zijn we gewend om dat te zien als werd met een d. Maar dat moet allemaal met een t in Mijls. En dan zijn we steeds verder gaan opschuiven. En nou een nieuwe woordenboek is verschenen, gaan we dus proberen door zoveel mogelijk aan die spellingwijze te voldoen. Ja, en u zit ook in de redactie van die krant. Ik zit vanaf 2000 in de redactie van die krant. Ja. Ja. En wordt die veel gelezen in Mijl?
Ik denk het wel, want er worden er heel veel verkocht in de carnavalstijd. Ja. Ja. Het viel me op met allemaal dubbele punten en streepjes en puntjes. En het is niet makkelijk om te schrijven. Vooral die dubbele punt, die verdient gewoon uitleg natuurlijk. En in deze Vastelovenskrant hebben die, want die gebruikten we eerst niet. Maar het afgelopen jaar hebben die wel gebruikt en toen hebben die ook uitgelezen. Die dubbele punt, die staat voor een verlenging van de klinker. En een woord als voorbeeld is bijvoorbeeld schoen, denk ik, of niet? Schoen? Schoen, ja. In Nederlands is het schoen en in mail klinkt die oe gewoon langer. En ja, je moet het op de een of andere manier kwijt. Dus daar kunnen we een dubbele punt achter zetten. Vooral woordenboek. Er staat voor op de kaf van het woordenboek. Van het woordenboek. Ja. Ja, het is natuurlijk een apart onderwerp waar Groene en snijdt, die spelling. En daar hebben we uiteraard er lang over nagedacht. Ik heb toen het A-woordenboek geschreven in een spelling. En die heb ik ontleend aan de Nijmegen Centraal voor Dialect en Naamkunde. Dat was een spelling die gebruikt wordt voor het Brabants woordenboek. En het Limburgse woordenboek was een veel meer fonetische spelling, vond ik toen. En die Brabants die was meer leesbaarder. En tussen de meer leesbaar zin en wetenschappelijk of fonetisch spellen zit een spanning. En wij hebben gezegd als redactie, wij spellen zoals we het huren. En dan spel ik in woorden als werd, waar in het Nederlands met een D werd geschreven op het einde, spellen wij werd met een T. Dus zoals we het uitspreken. Dus wij spellen zoveel mogelijk zoals we het huren. Maar in een populaire gezet als de Kieverloord, ik lot over aan de mensen en wij vingen als redactie, als ze nou schrijven in het mail schrijven, dan moet dat toch gebeuren volgens een bepaald systeem. Gebruik dan zoveel mogelijk het. Maar wij begrijpen ook dat een boek met een punt achterna, dat is niet alledaags. Dat is moeilijk leesbaar natuurlijk. Dat is vreemd. Dat moet een uitleg natuurlijk. Maar we hebben ook toch een hele aparte, daar kan Jan misschien nog iets over zeggen. We hebben een hele aparte paragraaf gewijd in de inleiding van het woordenboek. Waar we de verschillende woorden met een al of niet lang uitgesproken de klank. Die hebben dan gewoon een andere betekenis. En ik boek, dat zou je zeggen van een boek. Ik boek een reis of zoiets. Ik boek een reis. Maar in mail is een boek om te lezen. Een boek. Dus een beetje overdreven gerekt. Maar dan rek je. Even misschien naar Jan nog. Ja, daar gaan we zo meteen over doorpraten. Als we het hebben over het woordenboek, stel ik voor. Koen Verstappen, u bent vooral bekend als buurtredner. Maar op de site van de Kieverloed lees ik ook dat u optreedt als officieel tolk Nederlands mails. Wordt u vaak gevraagd? Dat gaat dan vaak over een overlijdensadvertentie in het mails maken. Of om spreuken voor de Mailse vastelovensoptocht te vertalen. En het gaat vooral om de accenttekens en die correcte spelling. Daar hanteer ik het woordenboek natuurlijk bij. En ik vertaal ook wel eens liedjes voor de liedjesavond. Nou ja, kijk aan. Ja. Dat is toch wel regelmatig. En dan als mensen vragen hebben, dan kunnen ze u inhuren of vragen om mee te helpen. Een mailtje, dat werkt al. Ja, kijk aan. U bent tonprater en buurtredner, zowel in Brabant als in Limburg. En mag dat eigenlijk zomaar? Dat je optreedt zowel in Brabant als in Limburg? Dat mag zomaar, ja. En ook bij de provinciale kampioenschappen? Optreden, maar aan de kampioenschappen deelnemen is wel anders. In Limburg moet je in Limburg wonen om deel te kunnen nemen. En in Brabant moet je Brabander van geboorte zijn om deel te nemen. En ik ben in Neerkant geboren, dat is Brabant. Mijn Mijlse moeder. Dus ik ben een echt grensgeval, zeg ik altijd. Ja. En ik mag dus meedoen in Brabant en in Limburg. Ja, en ook veelvuldig gedaan bij de kampioenschappen. Ik ben in 1991 voor de eerste keer mee gaan doen in Limburg. En in 1995 in Brabant. Ja. Het Neerkants dialect en het Meijers dialect. We hoorden net al van Herman Kromvoets dat daar toch ook wel wat verschillen in zitten. Maar vroeger was dat hetzelfde dialect? Of zat het wel verschillen? Ik denk dat het vroeger dichter bij elkaar zat dan nou. Want de uitspraak van de en de e, daar wijzen ze me nog altijd op in Mijl. Ik woonde trouwens 40 jaar in Mijl.
En ik ga een Mijlse moeder, dus eigenlijk moet het, als ik op Neerkant kom, dan zeggen ze dat het Mijls is. Maar als ik in Mijl ben, dan zeggen ze dat het Neerkant is. Dat is hetzelfde effect als Brabant en Limburg. Ja, ze herkennen het wel, ze horen het. Ja. Maar daarom kan ik het verschil tussen sommige klanken, die kan ik ook heel moeilijk uitvinden. Of de streepjes naar voren moeten of naar achter. Ja. En grappig, op de site van over tonpraters las ik bij uw beschrijving dat u een goed verstaanbaar peeldialect Brabants spreekt. Vond ik wel leuk, want er zijn dus ook mensen die een onverstaanbaar dialect praten. Blijkbaar. Nee, dit is gewoon een reclamepraatje natuurlijk. Oh, dat heb je zelf geschreven, die tekst? Ja, die heb ik zelf geschreven. Maar in Brabant kunnen ze me oververstaan in het Mijls als ik het maar heel rustig doseer. En dat geldt ook voor Zuid-Limburg. Dus het is veel verstaanbaarder dan ze denken. Ja. Mag ik iets toevoegen over de Nerkantzeiling? De Nerkans is toch wel een beetje een gespleten iets. Nerkant Zuid, om mijn geroerd woord te zeggen, Nerkant Zuid, Prot Mijls, de overwegend Mijls, om het zo te zeggen, overwegend. Nerkant Noord is Prot meer, als ze direct praten, meer Lichels, meer Lietsels. Lichels zeggen ze mij, of Deurzes. Dus dat is er een duidelijke grens in. De feiten kan Jan ook misschien nog een anekdote over vertellen. Nou, een anekdote, dat hoeft niet per se, maar van vroeger is dat verklaarbaar. Want vroeger gingen de kinderen uit de Nerkant, die gingen mee aan de school. Dat is tot 1890 is dat geweest. De mensen uit de Nerkant kwamen in Meel naar de kerk. En dan vooral de mensen die in het zuiden, zeg maar, van Nerkant woonden. Als je nou de kerk op de Nerkant kijkt, dat is ongeveer de grens van toen. Alles wat ten zuiden van die kerk lag, dat was georiënteerd op Meel. En ten noorden, dat ging veel meer richting Lichel. En daar kan je dialectologisch dat terugzien in en terughuren op een Nerkant. Ja. Ik wil even naar het taalgebruik tijdens zo'n buut. Want hoe belangrijk is dat eigenlijk, de taal die je gebruikt? Hoe belangrijk de taal is? Om de humor over te laten komen, moet je natuurlijk wel zorgen dat het heel goed geformuleerd is. Ja. En die verschillen tussen Brabant en Limburg, merk je die ook als je in het taalgebruik? Zijn de Brabanders bijvoorbeeld grover dan Limburgs? Dat geldt voor sommige buurtreders wel. Maar het subtiele van het Limburgse buurten, daar geef ik de voorkeur aan. Ja, want ik vertelde al in de inleiding dat ik in Tilburg heb gewoond. En daar gaat het toch net wat grover aan toe. Ook in de liedjes van carnaval. We gaan zo meteen nog een liedje horen, Vastelovensliefde van de Brummerkes. En daar hebben ze het over, we willen het samen goed vingen. Maar in Brabant en Tilburg gaat het dan toch net iets grover. Hè? Dan hebben ze het over de garage van de buurvrouw waar ik hem in parkeren mag, bijvoorbeeld. Ken het. Dus komt dat ook terug in zo'n buurt dan? Dat de meeste Brabanders iets grover zijn dan de subtiele Limburgers? Bij sommige tonpraters is dat wel het geval. Maar als je bij die Brabantse kampioenschappen meedoet, dan hoor je daar toch ook wel heel verfijnde humor. En dat grove zit er echt niet in. Nee. Maar wat ze in de zalen doen is natuurlijk wel net iets anders. In de zalen? In de zalen, bij de carnavalsclubs op die bonte avonden, kunnen ze natuurlijk wel meer grovere dingen lanceren dan op zijn kampioenschap. Ja. Krijgt u wel eens reacties op uw Mijlse dialect na een buurt? Ja, als je in Zuid-Limburg ergens aan het optreden bent, dan zitten de mensen en ze hebben aangekondigd als Koen Verstappen, dan zitten ze te raaien van waar komt die vandaan? En dan komen ze na afloop zeggen, wij zaten al te denken uit de regio Horst of iets dergelijks. Ja. Dus ze weten dat het Noord-Limburgs is. Ja. Maar ze vinden allemaal, ik heb alleen maar positieve reacties erop. Ja, maar dat is natuurlijk een uniek taaltje. En zoals wij de specifieke dialecten van een Zuid-Limburgs dorpje niet kennen, zullen zij andersom ook uit Zuid-Limburg de specifieke kenmerk van de Mijers niet kennen. Maar het is wel verstaanbaar voor iedereen als je het rustig praat. Ja, als ik het rustig doe, dan kan het goed volgen. Ja. Zijn er nou typisch Mijelse woorden die het ook goed doen in zo'n buurt? Dat merk ik niet. Ik maak niet specifiek het in het dialect, maar het gaat om de humor, om die goed te verpakken.
En soms moet je wel een concessie doen om een mijlswoord te vervangen. Ik ga ergens een keer een striekijzer erin zetten. En dat duurt te lang voordat de mensen in de gaten hebben dat het een strijkijzer is. En dan werkt het niet. Toch in het kader van de verstaanbaarheid. Ja, dan moet je een concessie doen. En dan wordt het strijkijzer. Strijkijzer. Ja. Voor Nederlandse. Ja. Past hij ook de inhoud van een buurt wel eens aan als je in Brabant bent of juist in Limburg? Nee. Nee, wat in Brabant werkt, dat werkt in Limburg ook. Alleen ja, in Brabant vinden ze het soms te subtiel. Ja, dat kan. In Brabant vinden ze de Limburgse humor te subtiel. Ja. Dus je hebt ook vele finale plaatsen gehaald in Brabant en in Limburg. Ja. Maar nog nooit gewonnen. Ik wil daar niet al te veel de vinger op de zere plek leggen. Maar ligt het misschien ook aan het dialect? Dat het misschien net iets te braaf is voor Brabant en te grof voor Limburg? Nee, dat komt omdat er net iemand anders ook heel sterk is. En ik ben in 1995 begonnen in Brabant. Toen werd ik meteen tweede. En daarna ben ik nog 2 keer derde geworden. En in Limburg ben ik in 2006 derde geworden. En in Helmond heb ik de kijkles gewonnen in 1998. En dat is ook een buurtentoernooi van de Helmondse carnaval. Van de Keienbijters. De Keienbijters. En daar hoort de titel bij opperkletsmajor van de Keienbijters. Opperkletsmajor. Opperklets. Ja. Die heb ik gewonnen en ik heb 2 keer meegedaan in Gent boven Nijmegen. En daar heb ik 2 keer de Open Gelderse kampioenschappen gewonnen. Oké. Nou, dan hoor je toch sowieso tot de echte top van de buurtenredners en de tompraters in het zuiden van het land. Zijn er nou eigenlijk nog andere buurtenredners in Pelamaas op dit moment? Ik ken er geen. Nee. Hoe kan dat? Is dat een uitstervend ras of zijn we gewoon slecht vertegenwoordigd? Ik denk dat het een heel moeilijk vak is. Ja. Heel moeilijk vak. Maar er zitten veel grappenmakers. Er zijn heel veel grappenmakers. Maar ga het maar eens doen op een podium voor een groot publiek. Dat is denk ik toch wel de grote angst. Ja. En de lat ligt best wel hoog. Met alle cabaret dat er is. Cabaret is al heel scherp en heel goed. En daar moeten we eigenlijk overheen in de zalen. En dat lukt niet altijd. Het is niet zo vanzelfsprekend dat het vanzelf gaat. Ja, meer dan vroeger dus moet je eigenlijk grap op grap stapelen om de mensen te blijven boeien. Ja, nou, dat is wel de kunst, ja. De timing is heel belangrijk. En elke 3-4 zinnen moet er iets grappigs te beleven zijn, anders dan haken de mensen af. Ja. En als ze dan een keer iets missen, dan is de volgende er weer heel snel. Dus als je een heel lang verhaal vertelt met een clue, en die clue die valt niet, dan duurt het weer heel lang voor de volgende er is. Maar daarom moet het in gewoon elke 3-4 zinnen moet iets ludieks zitten. Ja. Als er nou luisteraars zijn of andere inwoners die geïnteresseerd zijn, kunnen ze dan bij u terecht voor tips? Jazeker. Ik heb ook een buurtcursus gedaan in de groep 7 van de basisschool. Voor een select gezelschap van kinderen die dat leuk vonden. En dat is gewoon heel leuk om die kennis door te geven. Ja, want hoe begin je nou eigenlijk als buurtredner? Je begint met het verzamelen van humor. En moppen vertellen, dat deed ik al altijd. En ik heb die allemaal verzameld. En toen op feestavonden bij de blaaskapel waar ik bij was, gingen we wel eens wat cabaret-imitaties doen. En daar werd op den duur een eigen tekst. En toen werd ik gevraagd door de Neerkantse carnavalsvereniging om een keer mee te doen. En sindsdien ben ik niet meer gestopt. Dat was in 1978. Dat is even geleden, ja. Ja, dat is al een aantal jaar terug. Ja. Maar het blijft dus leuk om te doen. Ja. En je blijft het ook nog een aantal jaren doen? Ik hoop het nog wel even vol te houden. Ja. Als het mag, hè. Want er staat gewoon niks op het programma op dit moment. Ja, en als de grappen blijven binnen te ruppelen? De grappen die zijn er wel. Dat is geen probleem. Kijk, we gaan zo meteen doorpraten over het Nee Mijls woordenboek. Maar eerst, ik kondig het net al aan, gaan we luisteren naar een van mij als bekendste vastelovensliedjes. De Brummekes met Vastelovensliefde. En zit niet altijd even lekker in mijn vel. Een heel grote neus en een kale kop, daar maakt het er niet zonder op. Verkleed en geverfd met de carnaval, daar is de tekst dat niemand me herkennen zal. Dan ga ik in het rond, hier in de zaal, met John de Duske en de Hal. Als ik jou zie, lekker ding in de monneschijn,
het is mij een bedrijven. Geloof niet dat ik ooit nog trouwen zal, of het is met de carnaval. Dan ben ik wie iedereen hartstikke gek. En loop geen blauwe gonie op mijn bek. Het duurste, beste durske wat ik dan weer ving. Geloof maar goed dat ik dan weer zing. Als ik jou zie, lekker ding in de monneschijn, wil ik mee houden elke dag en de avond in. Want jou overal sta ik te springen, met samen goed te vingen. Het paradijs ben jij in dit bonte wijk, de vaste avond is voor jou en mij. Dit kan mij wel bekoren, de vaste avondsliefde is geboren. Dit kan mij wel bekoren, de vaste avondsliefde is geboren. Als ik jou zie, lekker ding in de monneschijn, wil ik mee houden elke dag en de avond in. Want jou overal sta ik te springen, met samen goed te vingen. Het paradijs ben jij in dit bonte wijk, de vaste avond is voor jou en mij. Dit kan mij wel bekoren, een vaste avondsliefde is geboren. Als ik jou zie, lekker ding in de monneschijn, wil ik mee houden elke dag en de avond in. Want jou overal sta ik te springen, met samen goed te vingen. Het paradijs ben jij in dit bonte wijk, de vaste avond is voor jou en mij. Dit kan mij wel bekoren, een vaste avondsliefde is geboren. Dit kan mij wel bekoren, een vaste avondsliefde is geboren. Ja, de Brummekers dus met het nummer waarmee ze in 2002 de Mijlse Liedjesavond wonnen. Tevens hun debuut. Daar bleven die bij. Ze wonnen ook de Kievelprijs in 2004 met het nummer Het leeft als nooit tevoren. In 2008 met Ik droom nog mijn zin. En in 2012 met Ik duk me o de vastelovend in. Een poging met mijn beste Mijls. Leuke weetjes. Vastelovensliefde is een van de favoriete carnavalsliedjes van de huidige prins van Mijl, Pascal Stappers. En de naam van de band verwijst niet naar Brommers, maar naar de achternaam van veel leden van de groep, namelijk Brummans. Het tweede dialectwoord van deze uitzending dan, dat komt van Sven van Enkevoort. Ook Sven draagt bij aan het programma Paleis Weekeinde, onder andere als sidekick. En daarnaast is hij in zijn vrije tijd te vinden bij de Mijlse volleybalvereniging Peelpush en is hij lid bij de Kieveloert. Hij volgt een studie tot onderwijsassistent en dat is terug te horen in zijn favoriete dialectwoord. Een lieve heersbeestje, des te verliefde en geluk. Samen zijn wij tegen zinloos geweld. Op de basisschool kom je ze vaak tegen. De roeie besjes met zwarte stipjes. Een schone tegel om agressie en pesterijen tegen te gaan. Niet alleen op scholen, maar ook door budget. Belangrijk om goed met elkaar om te gaan. Geef elkaar de liefde en het geluk dat je zelf ook keer wilt hebben. Het lieve heersbeestje. In het Mijls zeggen wij tegen het lieve heersbeestje: een lieve lempke. Het eerste Mijls woordenboek, dat komt uit 1991 en was al jarenlang uitverkocht. En toch kwamen er nog altijd vragen binnen van mensen die graag dat woordenboek wilden krijgen. En dus besloot u hier in de studio, Jan Daams, Piet Ome en Herman Kropvoets, om samen nog een keer een nieuw Mijls woordenboek te schrijven. Piet Ome, hoe waren de reacties op dat initiatief? Dat vond ik geweldig. Vooral omdat... Even de microfoon niet dichter bij de mond houden. Oh, ja. Er waren veel mensen die hadden dus de oude Mijls woordenboek niet. En wilden toch wel meer weten van het Mijls. Dus die waren echt blij met de
de moeite die wij genomen hebben om er een nee-mails woordenboek van te maken. Met een nadruk op nee. Dat betekent dat er heel veel meer woorden in staan als het eerste. Het textuele gedeelte, dus de uitleg over de spreekwijze, et cetera, is nagenoeg letterlijk overgenomen uit het eerste woordenboek. Dat was gewoon vaststand. Daar hebben wij nauwelijks iets aan gewijzigd. Maar de reacties waren geweldig. Men vond dat, en bovendien zien we ook aan de manier waarop daar mensen het hebben aangeschaft. Is het veel verkocht? Dat is veel verkocht. Ja. En waar moet ik dan aan denken? Tientallen, honderden, duizenden? Er zijn 800 woordenboeken gedrukt. Oh, ja. En ik denk dat er op het moment 750 verkocht zijn. Oké, dus er zijn nog een paar te krijgen. Ja, er zijn er nog wat te krijgen, maar zijn er niet heel veel meer. Ja. Wie heeft het woordenboek voor u liggen, Jan Daams? De eerste paragraaf, hadden we net tijdens de muziek even over, die gaat eigenlijk over de termen die langer worden uitgesproken in het Mijls. Daar is een hele paragraaf aan gewijd dus. Als je het Mijls moet gaan schrijven, en daar heb het net ook al een beetje over gegaan, dan moet je proberen heel klein verschillen in woorden, om die heel goed weer te geven. We hebben in het woordenboek hebben wij, en dat is nee, hebben wij een heel stuk opgenomen over verwarwoorden. Dat hebben we zo genoemd. Dat is een woord die lijken heel veel op elkaar, maar door een heel klein accentverschil of doordat de klank net iets langer uitgesproken werd, krijg je een wereld van het verschil. Ik zal een paar voorbeelden geven. Als je zegt, ik heb 10 tien, dan is dat wel duidelijk wat je dan bedoelt. 10 tenen, ja. Ja, maar 10, dat werd dan heel lang getrokken. Er komt ook die dubbele punt in te staan. En 10, dan krijg je achteraan die klank die omhoog getrokken werd, zeg maar. Heb je de zang erin. Ja, en dan krijg je daar een E met puntjes boven. En als je dan de zin hebt, bijvoorbeeld 10, he, 10, tien, dan weet je dat 10, dat is een meisje. Want als je zegt 10, he, 10, tien, dan is 10 ook weer iets langer getrokken, de naam van een man. En om die verschillen aan te kunnen geven, daar heb je dus die accenten voor nodig. En dat komt heel nauw, maar je kan het precies doen, want de spelling die wij daarvoor hebben, en dan ga ik heel even door op het verhaal wat er straks was, die Herman in 1991 gekozen heeft, die voldoet toch perfect. En dan ken je de verschillen die erin zitten, die kan ik je daar helemaal mee aangeven. Je moet wel, en dat is heel belangrijk, je moet heel goed luisteren. Jij zit net ook in jouw inleiding. Er is een, en nou zeg ik het in het Mijls, nee-Mijls woordenboek. Maar dat nee, dat klinkt dus ook weer anders. En ik zei het verkeerd, hoe zei ik het dan? Dat weet ik niet meer, maar het klonk anders dan dat in het Mijls moet klinken. Nog een poging. Nee. Nee, dat is ja. Okay. Jij hebt de intentie Mijls te leren, dat kan ik huren. 276 pagina's telt het woordenboek met ongeveer 4900 Mijlse woorden. Wanneer kwam zo'n woord nou een aanmerking om in dat woordenboek te komen, Piet Ome? Het woord kwam er in ieder geval in, als wij het kenden, vanuit het verleden van onze ouders en nog daarvoor, waar het gebruikt wordt, hoe het uitgesproken wordt en dergelijke. En als wij het daar met z'n drieën over eens waren, maar ook als twee van de drie het kenden, dan worden opgenomen. Als het vrij onbekend was, dan lieten we het links liggen. En dat kwam ook voor. Ja. Maar niet zo heel veel. En dat moest dus wel echt typisch Mijls zijn, hè? Ja. En wij hebben op voorhand gezegd, wij gaan geen woord opnemen die vrij Nederlands klinken. Dus alleen maar een vertaling zijn. Ga, dat is vanwege de klank wel heel interessant. Staat er misschien ook wel in, dat weet ik helemaal niet. Maar
in principe kan ik daar het Nederlands woord gaan makkelijk uithalen. Maar wij hebben juist gezocht naar woord waarin het Mijls afwijkt van het Nederlands. En dan kregen woorden als garrepaap, wat straks ook al een keer genoemd is, voor libellen. Dat is een interessant woord om op te nemen, omdat het compleet verschilt. Kieveloert is een woord dat komt in Nederland en België, waar Nederlands gesproken werd, komt nergens voor. Dat is een uniek Mijls woord. En zo zijn er nog wel enkele, maar wij hebben juist gezocht naar die heel specifieke Mijlse woord. Wij wilden geen Van Dalen overschrijven, want dat was simpel geweest. Hè? Dan ga ik de Van Dalen vertalen naar het Mijls. Maar dat wilden we niet. We wilden juist die redelijk unieke woorden, woord, die wilden wij in het woordenboek hebben. Ja. Ook was wel een regel eigenlijk. Ook was wel een regel eigenlijk mee dat wij die woord opnamen die een bepaald Mijls verschijnsel had. Bijvoorbeeld de Pinlandse verkorting. In hemel werd een hemel. In klepel werd een klippel. Een hamer werd een hammer. Dus wanneer een woord deed, dat verkorten, wat in het Hels of in het Nederlands niet gebeurde, dan namen we het ook op. Dus het is geen rariteit woordenboek. Striekecher staat er ook in, bijvoorbeeld. Nou, striekecher zal er wel in zo, denk ik. Het is, we hebben, als wij gezocht hebben naar alleen maar heel aparte woord voor het Mijls. Wat Jan zei precies, kieveloot, maar dat is ook uniek. Kijk, het Mijls kwam ook niet meer zo uit de lucht vallen. Ja, ook contact met de buurgemeente en met Limburgs en met Brabants, noem maar op. Dus en de woordenschat worden dus ontleend en ook en het Nederlands voor de nabije dialecten. Dus maar ik vind dat we geen rariteitenwoordenboek hebben gemaakt, maar alleen een typische Mijlse woord eigenlijk. Dus er staan ook mits een bepaald... Kijk, een woord als school. School is een normaal woord, alledaags gebruik. Maar het werd in Mijls de school genoemd. En sche is weer typerend voor het Mijls voor het gebruiken van de SCH in Nederland. Ja, dat zijn eigenlijk twee soorten woorden. Woorden die echt typisch Mijls zijn, die ze nergens anders gebruiken. Zoals kieveloed, wat hoepel betekent. Ja, kieveloed is eigenlijk is te excentriek. Te excentriek. En die Mijlse mouillering is ook excentriek. Ik heb straks gezegd, ik weet niet in welk Nederlands dialect hij voorkomt. En ik heb ooit geschreven, het Mijls kan maar ooit ten onder gaan en zijn exclusiviteit. Dus dat wil ik me zeggen, het is zo'n apart dialect dat het alleen maar gehandhaafd kan blijven in een kleine omgeving waar het gesproken werd. Want als je als Mijl naar Helden gaat, dan en ik zeg, ik ben op een vergadering, ik zeg, ik ga naar huis. Ja, dan beginnen ze allemaal een beetje te lachen en dan zeggen, dan doe ik misschien ook wel zoiets, maar Niger, je komt maar naar hoe, zeg dan in Helden. Ja, dat werkt niet. Maar het gevolg is wel dat de Mijls dialect, ik zeg, door het aparte, als er mee gelachen werd door de buurdorpen, dan heel doormerkt. Dan is het finito meer dialect spreken. Piet Ome? Nee, je moet het blijven doen, vind ik. Ik zal in Helden nooit het Heldense woord gebruiken. Alleen maar Mijls. En niet zozeer daarmee aan te geven van wij zijn apart, maar wel, ik past mij niet aan wat dat betreft. Dat doe ik in Helden niet en dat doe ik in Maasvree niet, maar dat doe ik in Zuid-Limburg ook niet. Praat alleen maar Mijls. Ik kreeg misschien een probleem waar Koen ook speelde eigenlijk. Je bent niet meer verstondbaar voor de mensen als je Mijls praat eigenlijk. Als ze me niet begrepen, leg ik het wel uit. En ik bedoel, dat heb je gauw genoeg in de gaten. Van waar heet hij het nou over? Ja, dan moet je wat anders gebruiken. Dan gebruik je Nederlands. Ja. Maar in principe, maar goed, ik doe dat nog steeds en overal, praat ik Mijls. En als mensen denken dat ze Mijls praten, dan corrigeer ik ze ook nog dik. En ja, daar ben ik nou een beetje van afgestapt, want mensen beginnen dat vervelend te vinden. Er zijn dus heel veel Mijlsen
die zeggen, dat is mooi. Maar het Mails is Sean. Dat is Sean. En mooi is Brabants. Jongens die mijn zoon ging bijvoorbeeld in Deurne naar het middelbaar onderwijs. Ja, binnen de kortste keren hebben die het even mooi. Want in Brabant zeggen ze mooi. Zeggen ze niet Sean. Ik heb lang geprobeerd in mail in stand te houden, verjaardag, et cetera. Als iemand zegt, ja, maar dat is mooi, dan zeg ik Sean. Altijd meer Sean. Tot vervelend toe, ik ben ermee gestopt. Maar dat verdwijnt. Ja. En dat is jammer. Ja, de voorzitter van de stichting Prot met Mails, die geeft ook aan op de website van de stichting dat hij eigenlijk graag zou zien dat iedereen mij als dialect zou blijven praten en ook andere mensen daarop zou wijzen. Daar bent u het dus eigenlijk wel mee eens dat wat meer zou moeten gebeuren. Ja, alleen je houdt het niet tegen. Nee, want de jongeren... Maar je hebt gewoon toch wel... Je heeft een grote probleem. Ik ben zelf jaren hoofdredacteur geweest van het tijdschrift Veldeke in Limburg. En dan word ik geacht in het dialect te schrijven. En ik weet nog goed dat ik een inleiding moest schrijven over iets, voor Veldeke. En als ik dat in het Mails deed, alleen in het Mails deed, dan zijn ze, ja, dat is onleesbaar. Hetzelfde als iemand in de kerkrad schreef. Dat is onleesbaar voor heel veel Limburgers. Dus wat deed ik? Ik schreef dat in het Mails dialect, maar ook in het Nederlands. Dus en wat Piet zei, dat kan ik wel volhouden. Maar als je in Zuid-Limburg komt, dan kan ik en je wilt toch sociaal contact hebben. En je begint, ik maak dat dik zat mee. Ook op de golfbaan. Dan zeg je Herman, Portugal dialect. Ja, ik zeg dialect. Maar dan is het zo afwijkend dat je al gauw in het Nederlands overgaat. Of niet kon. Ja. Als je Nederlands terughuurt en als mensen het niet kunnen verstaan, dan moet je overschakelen. Ja. De doelstelling van de stichting Prot met Mails is ook onder andere om dat Mails dialect te behouden. Wat doet de stichting nou nog meer dan het woordenboek? Jan Dams. De stichting die is samen met Medelo het woordenboek uitgegeven. Dat is een gezamenlijk initiatief geweest van de Heemkundevereniging en van de stichting Prot met Mails. Die stichting Prot met Mails, die zijn best wel actief in die zin dat ze ook proberen om de jeugd bij het Mails te betrekken. Afgelopen najaar, toen het woordenboek gepresenteerd ging worden, toen hebben zij contact opgenomen met de basisschool, met de directeur Paul Engels. En toen hebben ze geprobeerd om door een ingang te vinden of dat er de mogelijkheid was om Mails lessen in de school te geven. Daar stond Paul toen positief tegenover en Koen en Frans Strijbos en ik hebben op verzoek van Prot met Mails toen een cursus Mails voor de kinderen opgezet. En wij hebben in de groepen 6, 7 en 8 toen hebben wij 4 lessen Mails gegeven. En de kinderen vonden dat heel interessant. Wij hebben het onderzoek wat Herman 10 jaar geleden gedaan in de Mailsscholen naar het taalgebruik van de kinderen die toen in groep 7 en 8 zaten. Hoe werd het dialect gebruikt? Hoeveel dialect werd er nog gesproken tussen door de kinderen? Dan bleek toen dat er 1 op 8 kinderen was ongeveer, dus dat was niet zoveel meer. We hebben dat onderzoek 2 jaar geleden herhaald. Er staat ook een verslag van in het woordenboek. Toen hebben we eigenlijk dezelfde conclusie getrokken, maar we hebben ook geconstateerd dat de beheersing van het Mails toch aan het teruglopen is bij de kinderen. Daarom waren wij met de stichting Prot met Mails ook heel blij dat wij die ingang in de school kregen. En dat is eigenlijk zowel de stichting als de school zo goed bevallen dat er een vervolg komt. En we hebben nou afgesproken dat elk jaar wordt in de groepen 6 die lessen Mails gegeven gaan worden, zodat alle kinderen die in de basisschoolleeftijd zitten dan in elk geval een aantal basislessen Mails
gekregen hebben. Ja, er is dus werk in de winkel, maar er wordt ook echt aangewerkt. Ja. Want, wij hebben afgesproken, de 3 mesters van toen, zal ik maar zeggen, op zijn mails. Die hebben afgesproken, wij werken ook allemaal in het onderwijs en die scholen hebben we gewerkt. Wij hebben afgesproken dat wij die lessen willen blijven geven. En de school heeft ons toestemming gegeven, samen met de stichting, die activiteit te organiseren. En dat willen we graag doen. Ja, het woordenboek is te verkrijgen bij Boekhandel Kolenplein, Heemkundevereniging Medelo en bij VVV Peelpunt. Ik dank jullie allemaal voor jullie komst hier naar de studio. Dit was alweer de laatste aflevering van PNM Pro-Plat. De serie waarin we de 3 dialecten uit onze gemeente die taalkundig gezien te onderscheiden zijn, hebben besproken. Ik besef me uiteraard dat we dat niet alle dorpen van het dialect hebben besproken en dat we daarmee sommige dorpen in onze gemeente ook tekort doen. Ieder dorp heeft zijn eigen klanken, woorden en uitdrukkingen. Maar wie weet, als de reacties positief zijn, krijgt de podcast nog een vervolg. Tips voor de redactie mogen naar redactie@omroeppnm.nl. Ik dank mijn gasten Herman Kromvoets, Koen Verstappen, Jan Daams en Piet Ome. Ik dank Patrick Neesen, Jo Basten en Sven van Enkevoort voor hun dialectwoorden. Stefan Jansen voor de technische ondersteuning en Bart Nelissen voor de redactionele ondersteuning. De mazzel en wie slaat het.